Christel, we gaan de soep afwerken. Ja. Als jij de groenten nog even wilt spoelen, voor alle zekerheid, doen we de bouillonblokjes in het kokend water. We gebruiken, dit is 2 liter, 4 blokjes, dus heel simpel, 2 blokjes per liter. Allemaal gespoeld? Heel gemakkelijk, misschien makkelijk te gebruiken. Aan de buitenkant een beetje harder. Het gelatineuze zit van binnen, dus je hebt de noten aan je vingers kleven. Ja. Ondertussen kookt dat hier zeer goed. Ja, we gaan die groentjes daar stilletje... Moeilijker is dat niet. Onze basisbouillon is er nu. Ja. Dus wat gaan we nu doen? We gaan de groenten erbij doen. Die groenten die we er straks gesneden hebben. Ja. En wanneer weten we nu wanneer ze gaan? Wel, vanaf het moment... We brengen het aan de kook en in wezen de indicator zijn de worteltjes. Maar dat duurt het langste. Dus als het kookt, ik zou zeggen zo na 7-8 minuten koken, vist er voorzichtig een stukje wortel uit en voel die zo dat... Dat mag krokant zijn. Hè? Ja, ja, ja. En als dat krokant is, is alles gaar. Dan hebben we een lekkere verse soep. Dan hebben we een lekkere verse soep. Soep is klaar. Ze ruikt. Groentjes, bouillon. Hè? Dat is een bordje gezond. Hè? Absoluut, absoluut. En zo rap en makkelijk klaar te maken. Nog even. Dank je wel. Bordje groente bouillon.